Vaak zaken bestudeerd het boekje. Eerst in mathematik. Dan wil hij bij. Bij de theater, hè? Had ze. Wat doet ze? Was het skin, jongen? Had ze. Nee, ik heet Anna. Oeh, nou, als het chatzaken. Kijk, we zijn hier net bezig langsgekomen. Weet je hoe ze heten? Fiets. Dank je. Hier op de camera. Goedemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Joet op de planning. Nou, de man bedwaande mij de open haard, een soort van kachel te monteren in het theatergebouw. Dus ik ben onderwijs om daar even heen, even zien hoe dat gaat. En nou, het is wat dampig, die is er waar. Dus we zijn eigenlijk van doel om van de middag naar Bakkerveen, maar dan moet het waar al wat opkeren, want het is zo'n beetje trieste bedoeling. Dus even zien hoe ver dat ze binnen. Als zaken is het een workshop hoor. Ik moet wachten een paak, want soms was ik een vampire op. Oh, hoe zwaar is het vak net op trapje gaat. En wat moet er gebeuren? Ja, die kachel moet daar nogal vast. Daarboven. En daar moet het helemaal vast. Dus ja, die. En dan helpt je paken, zaken en heid even. Ja. Ja? En vinden Vaak zaken bestudeert het boekje even. Eerst in mathematik. Dan wil hij bij. Bij de theater. Oh, het lukt net. Misschien moet het boekje even erbij. Mami, Maar dan weten we het nog niet. dit is voor Oosterbaan. Ja. Circus. Deze kind tot 30. En met de grutter en litser, hè? Ja, zie, dit is 30. Dit dat, Tonke? Oeh, tante chef. Tonke. Oh, vind je dat zo mooi, Tonke? Sadoensje? Als je, waar gaat er in de vaatwasser heen? Maar zie je de chef, Anke? Had ze. Wat doet ze? Was het skin, jongen? Had ze. Was de chefzaken? Had ze gaat in de vaatwasser heen? Wat zo in vaatwasserij. Gekke poes. Gekke poesie. Hey joh, onder de rok. Ze is weer onder de rok. Hey joh. Had ze net maar. Oeh, dat is hier een beetje. Ja. Ah ja. Oeh, ja, tuutje. Baby tuutje. Oh, wat bist toch lief, Famke van Ildo. Ja, zelf een tuutje. Baby tuutje. Och, wat een kroeper. Dat krijg ik niet. Lief, ja. Oh, krijg ik bij jou kijk een tuut? Oh, bij jou een tuut. Ze wil tuut haar. Jelka. Doe even. Tuutje. En zaken dan, krijgt zaken een tuut. Oh, de pakenzaken. Ja, dan kom maar heen. Ja, pakenzaken, tuutje. Ja. Oh, ja. En zaken nog? Je zaken. Gewoon een tuutje. Oh, je naait uit. Dat is gemeen. Waar is er nou? Waar is er nou? Nou, ja. Ze ziet het zaken, die naait uit. Klinkt zijn boef. Ja. Ze krijgt ze ook van een dek op een groen shit al en toen sket ik onder de bal gieten ze over de bank in. Oh, zie je Ruud nog? Die zak. Hij skaafde hier zo in. Oh, dat meest net. En toen is ze bam. Bam. Want ik skopte sket. Oh, dan maak je een beetje een punterke. Ja. Ja. En toen maar de punt onder die bal en toen denk ik hier zo heen. Ja. Hi. Nou, we zonden naar Bakkerveen. Maar onderwijs naar Bakkerveen kwamen we tante Femke en de twee jongens, Renzo en Timotje. En die zonden naar Appelskeer en vregen of we mij in. Nou, hoe leuk is dat? Zaken we natuurlijk helemaal enthousiast. Dus we gaan met tante Femke en Timo en Renzo even een blokje om. Hier dan wonen
Beudel. Hey jongens, zeg je me hoi? Vind je het wel leuk of we met je mee gaan? Ja. Oh, gelukkig. Wauw. Ja, maar dan mag gewoon. Gaat het warm, zagen? Het is ook lekker warm. Wie het van de morgen nog zo vies waar. En nou niet zo lekker. Nou, de mistig en die is of iets van de morgen. Hey, ik heet Alena. Oeh, nou, ga het chance zaken. Hey. Zij is niks. Maar zij is zo zei hoe ze heet. Zij is toen het hoe toe heeft. Ik ben Zaken. Dat is zaken. Nee, ik heet Alena. Oh, nou, hallo. Is het hier mooi? En ik heb mijn vriendje Heide Melly. Oh, weet je waar hij de man- oh, dan kunnen we gewoon Fries praten. Ja, wat, Ik ben ook mijn vriendjes Heide Melly. ja, En de chill app even downloaden. wat leuk. Wij zijn Kom maar, Saak. lieve vriendjes. Oh, nou, mooi man. Schat. Nee. Doei, doei. Zeg maar Dosa. Doei, doei. Wat hebben we hier? Wat zit hierop, Timo? Een kwetsbaar gebied. In dit gebied broeden vogels op de grond. Betreding geeft veel verstoring. Oké, dus we moeten op je channel Ja, in, en jongens. dus wat dat Renzo daar? Hier verdient ik Femke. Altijd was het verkeerd, hè? Het is nog niet. Ik krijg hem maar, joh. Het is nog geen breedseizoen. Voor mij is er net komen. Ja, maar het is nog geen breedseizoen. Oh, is nog een brief of zo? Oh. Maar Timo, kom! Oh my god. De man met de hamer. Oh nee, met zwart. Die zit in de grond. En zie ik maar een stakje zaken, is wel leuk. Nou, je wordt takjes een stakje. Hier, je bent prutter. Jelle! Tje! Jongens! Je bent nou je wordt takjes, Timo. Die is Timo, goed. ga daarheen! Ik heb wel Fries verstaan, hè? Timo, ga daarheen! Ja. Je hebt wel Fries verstaan, toch, Timo? Ja. Ja. Ze praten misschien, hè? Want ze waren jullie oud, hè? Ja. Wij praten de meeste bandjes Nederlands zaken. Dus ik kan het wel verstaan. Tante Femke praat ook wel Fries in Timo en zo. Ik pak een wat takken die. Oh, maar zo'n beetje uit het paard lezen. Ik kan meestal net ook stroekelen, zeg. Want die tak doet niet wat zijn Hans. Het wat denk. Oh, dat viel net lekker. Wat van. Oh, maar ze zien wat Renzo. Oh, de raast Renzo. Timo, kijk! Die is grut. Oh, oh, wow. Gaat. Ja, valt uit. Hij is net zo stevig meer, hè. Jongens, denk je maar om fietsen. Fietsers. Oh, fietsers, ja. Hier presenteren we nu een nieuw iets. In de natuur met Timo de Jong. Kijk, er zijn hier net beesten langsgekomen. Weet je hoe ze heten? Fietsrenner. Ja, fietsen. Dit zijn net nieuwe sporen. Ja, net nieuw. We gaan verder kijken. Hier kunnen mogelijk slangen zijn. Dit is het uitzicht. Best mooi uitzicht. Gaan we een beetje rennen. Ik heb al net gehoord dat hier heel erg veel mooie dingen zijn. En, oh, kijk. Dit zijn kleine heuveltjes. Hoogste heuvel van Nederland. Van Friesland. En dat was het. Timo in het wild. Later. Dat vind je wel prachtig. Nu ben je rek west toen ik ongeveer iets van 16 Santje weekend denk ik of zo in verwachting weer van Ildaal. Dus zaken, wist je nog wat we hier west binnen toen? Toen bij mijn verwachting niet? Maar vorige keer weer daarachter. Ja, klopt. Ik heb nu echt geen. Ja, en ook in Ildaal de tekstje, hè Ildaal? Ja. Met Mammy. Ja, leven. Maar jij ook net als een vies wordt, toch? Nou, wist net. Goed watchen. Ja, good watching. De wasmachine draait wel even. Haast het heet daar en zo. Ja. Ja. Het is echt warm en dan ben ik nog zo druk om draven. En in schaduw, ja. Van de BM, hè? De BM jouwt schaduw, hè? Ja, is wel lekker, ja. Dat lijkt het een boezelhalsje. Oh.
maar sjoggen zijn. Zit er ook wat in? Oh nee, dat is net eens een jeep. Ik kan hier ook wat tussen trok klemmen. Hey. Ah, jongen. Dit is ook fijn om. Kijk, ik heb een die zat er in zijn vriendenboekje, had die steert op me aan. Ja, klopt. Foto, ja. Van, weet je wat voor Ties vriendenboekje had? Nee. Van Freek. Van Freek. In de natuur. Nou, Timo die krijgt Freek. Oh Ik kom nee. hier nooit naar waar, Kom maar, ja. handje. Mag ik springen? Ja, wist. Ja, nou ik vies wordt, toch? Nee. Hoepla, hoepla. Hebben ze. Hoi! En daar is een man die gaat schaal en die ticket erop. Dat is mooi. Oh. Die man het wild hier, live. Er zit hier een heel erg goed, heel erg mooi beest achter mij. Deze soort is net nieuw. We weten niet wat het is, maar het maakt hele mooie muziek. Hopelijk kunnen we er iets van meedelen. Hé, jullie spelen maar 2 jaar. Oh nee. Ze heeft me gezien. Het is wel een mooie zaak, hè? Ja, dat moet ik zie hem net niet. Wat jammer. Of daar achterin, naar die beeld. Oh, je krijgt een droom. Oh. Als je daar gaat, dan gaat een witte streep achter zich. Dat is een vliegtuigheid. Mooie live muziek gaan we hier, Timo. Dat is mooi. Door, doe dan. Kom maar in. Oeh, zaken die gaat best uit. Haafjes. Ik kan een beetje hoe het was, jongens. Ja? Ik ga een baby in de buidel. Zie hoe het gaat. Hey, en wil je nou niks missen, jongens? Ik bedoel, abonneer dan. En zet de meldingen om, dan mist helemaal niks. Dan krijg je altijd als eerste binnen wanneer we nieuwe filmpjes online komen. En download het chill app. Want ik daarop ben weet te vinden natuurlijk. Dus het appjes downloaden op die tablet als op die telefoon. Toen kan hij. Wat gaan we voor, jongens? Wat gaan we voor? Een wolvengat. Een wolvengat. Oh, een wolvengat. Dit is cool. Zoveel viergaven. We hebben stond tagra in China. Nou, even meer je dit wel een succes. Beide beentjes is al lekker te koesten. Onderwijs nog eens. Dus ik zeg een geslaagde dag. Hi. Wat gaan we ermee, jongens? Voor speeltje? Krokoloko. Krokoloko. En welke kroko ben ik? Deze roze. Mij de roze en de bril. En welke bent u? Blue. Mijn blauwe petje en Heid. Geel met pis. Geel met pis. En Ildo? Dat net. Hey Wiefke. Dan moet je in je pak omdraaien. Het is een luchtdier. Dus dan draai je hem hier om. En als het dan een vogel of zo is, dan maak je hem haren. Ja, jullie vliegt. Ah, ja. Stiekelbarig, memmes. Nee, ik doe maar de klok maar, toch? Ja. En je een beetje van in de Die lucht. zoekt net wel. Nee. Een vis. Dat zek op de grond. Dat is wetter, hè? Oei, wat is dit? Dan maar Hij heeft een beurt oerslaan. Wat voor een en met deze als mazzel, dan maar hier van hier oppakken. Oké, ja. Dan is het echt heel vol een mazzel. Een vis. Ja, een zeedier. Ah! Die is kijk gewoon ook. Ja, ik dacht dat dat een zeedier was. Nee. Zullen we met me lezen? Hier is een visje. En dat is voor alle beesten die in de zee leven. Dan hebben we hier een vogel. Dat is voor alle beesten die in een loft vliegen. Ja. Dan hebben we een loondier. Dat is alle beesten die op lont zijn. Dus dat weer de stiekelbare beest is. En dan deze maar zijn beurt oerslaan. En die de meest in je pikken van Heid of van mij. Maar dan had ik niet in de meid gewoon makkelijk deze neer. jou niet. Nee, dan was dan pak staat doen. Dan meid kon niet pakken. Ja. Klopt, dan is het altijd goed. Maar het mem is aan beurt, hè? Ja, Visje. een loondier. Nee. Haha,
De stekelbarig. Zo, ik hier dus in je wonzaken. Naar Meijer Iepen. Dit is hier, het stekelbadje. Die wist ik van die, hè. Ik ga die ertussen. En dan aan is het degene die de langste krokodil had. Die had? Won. Ja. Die had won. Juist. Nou, dan ben je terug. Ga ik me hier pikken. Dankjewel. Nee. Hij had een hele lange krokodil. Zaak, en wie had gewoon nog uw kwarte krokodiltje? Een vis. Een beest uit de zee. Een vlinder. Nee, die is in de lucht, hè? Oeh, jammer joh. Nou, Mazzel. een vis. Dat is net vis. Hallo, dier. Nou, altijd goed, zaken. Ik kan het missen. Oeh, kwal. Wat is je, wat haast? Wauw. Ik heb klaarheid. Ik het draaien. Een beest. Mis. Ja, Oh. ik nog precies dezelfde. Ja. Dat is wel super, super goed. Ga het eens. Oké. Ik mag hier een pakken. Je had net van mij. Je had net van mij. Zal ik hier van mij pakken? Dat is net eerlijk. Ik ga de kwartste krokodil. Maar zie je hoe lang het huid zien krokodil? Je meent. Maar dat is echt wel waar. Mem had maar een mini krokodiltje. Heel dag wie. Oei, Wie doet het net alweer zijn een goeie. best? Wie doet het net zijn best? 15 minutes later. Nou, Nog Mem is al 3 beurt. keer. En ik denk dat ik win dan. Denk het niet. Denk het maar. Oeh, Altijd nee, goed. Een Skilpadje. Oeh, maak het niet uit. Een zeehond. Maar ik kan het Dit is zo wel- lekker. Nee, eerst even de armheidjes, hè? Ik ga wel tellen. Oh, knaak. Altijd goed. Nou, daar ga ik nog in. Nou, maar we tellen. Nou, tel maar hoeveel lichaamstukjes als het haast. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ik heb 6. Hoeveel is het toen zak? Tel eens. Over. Alve en Heid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Over! Liek spul. Hey. Je hebt beide won. En wie had verleerd? Pini, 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 pini. Ik zou zeggen, tot de orenvlag.